Nee. Ja, alle begin is moeilijk. Maar Marijn, wat is dit voor een dag? Dit is een heugelijke dag. Het is gewoon, vanaf nu kunnen deze plastic flesjes in deze automaat. Dat is verplicht vanaf nu af aan. Plastic flesjes kleiner dan een liter. 15 cent? 15 cent, ja. En dat gaat ervoor zorgen dus dat er veel minder van dit soort flesjes in de berm of in de gracht of in de rivieren of in zee terechtkomen. 75 miljoen komen hiervan per jaar in Nederland op de grond. 100.000 per dag. Nou ja, nu stukken minder. 90% minder. Er moest in jouw geval letterlijk heel wat water door de Rijn voordat dit erdoor was, hè? Ja, nee, het is een waanzinnig avontuur geweest. Natuurlijk afgelopen tijd met bedrijfsleven, directeuren die ik gesproken heb van supermarkten, ook van de Hoofdvliet. En tot en met Kamerleden en staatssecretaris. Dus ik ben trots. En aan de andere kant ook heel dankbaar, denk ik, voor alle mensen die me geholpen hebben om dit te bereiken. Zullen we kijken of het werkt? We gaan kijken of het werkt, ja. Als het goed is, staat er een statiegeldlogo op. Oh, nee, heb ik nou de goeie? Hier, daar gaat hij. Nee. Ik dacht toch dat hier het logo op stond. Nee, het is het verkeerde. Het is nog een oud flesje. Het is nog een oud flesje, ja. Ja, want er is een overgangsperiode, hè? Er is een overgangsperiode, ja. En dan zijn we er nog niet, hè? Want over een jaar volgen de blikjes. Precies, de blikjes komen hierna over anderhalf jaar. Dus dat is per 2023. Ja, eigenlijk 31 december 2022. Maar ja, in praktijk natuurlijk 1 januari 2023. Nou, daar gaat hij. Dit keer goed, hè, met het juiste logo. Dit is het logo. Dat is het logo, dat zijn de flesjes die het staatsgeldautomaat wel inneemt. Nou, daar gaat hij. Op hoop van zegen. Hoppa, kassa. 15 cent. Ga je het doneren? Ja. Oké. Even kijken. Oh, kijk eens. Kan je... Oh, krijg alsnog de bon. Nou, ook dat werkt nog niet helemaal. Maar hier, de bon. 15 cent. Dit gaat voorkomen dat er tientallen miljoenen plastic flesjes op straat en in de berm en in de parken en in onze grachten terechtkomen.